Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. If the world is meant to suffer time and time again, have mercy. This is a trying time, and the bell that used to chime hushed to silence by the violence. Have mercy. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert bij mij een bijzondere gast onder de tafel. Man die ik al heel lang ken als muzikant. Hij hier succes als duo, D2. En Tjimurg, doet die solo optredens, maar je ziet met projecten bezig. Nog altijd wel bij de muziek, maar ook in de zwarg is hij actief. En ik vind het leuk dat hij er is. Dus even bijkletsen met meneer Krijn Dijkstra, haast. Goeie. Dag meneer. Goeie. Hoe is het? Ja, goed. Ja. Nee, is genoeg, zeiden we dan. Ja, nee, ik het lekker. Ik mag net klagen. Wij haast het vooral drok mee. Mooie muziek. Ja. Ik werk voor Noorderbreedte en ik heb jarenlang ben ik coördinator welzijn geweest. En dat betekent dat het zit al in het woord een hele grote coördineren. Maar ik wil eigenlijk waarom naar de basis om werken met de mensen, met de bewoners. En dat wie een hele hoop heet, want ik zie er echt wel een beetje van, dan maak je iets op, Jan. En dat jouwt veiligheid. En dan op een gegeven moment zei ik van, eigenlijk wil ik dit niet meer. Dan is er eigenlijk geen waarom. En ik heb een brief naar de grote baas van Noorderbreedte gestuurd. Echt, die kant uit. En van bovenaan naar beneden probeer je te dwalen. En waarin ik eigenlijk wel onjoep van, ik wil eigenlijk voor alle locaties wel muziek maken voor onze bewoners. Mooi onze bewoners. Stukje coaching naar teams daar. Hoe ze muziekactiviteiten dwang kennen op het teams, dat ik er net ben. Of wat ze zelf dwang kennen. Hier en daar gewoon optreden. De baas heeft de brief lezen en die stiet er eigenlijk wel heel positief in. En dat is, correct voor de coronaperiode is dat losgong, zeg maar, in januari, dat toen. En die baan die heb ik dus gekregen, 32 uur. En ik ben voor 32 uur nou echt alleen nog maar met muziek bezig, binnen Noorderbreedte. En dat is voor 18 locaties. Dus ik vlieg van hot naar her. En ik ben een proto in de auto onderwijs naar die locatie. Middags naar die locatie. Middags daar weer heen. En op de Schelling hebben wij ook een locatie staan, de Stiel. En daar kom ik 1 keer in 2 maanden ongeveer. Dus ja, ik ben dagelijks met muziek bezig. Maar ik heb geregeld dus, begreep ik, of net? Of is daar dan heen en dorst dan ik daar iets met muziek? Ik heb wel een vers programma daarin. Dus bijvoorbeeld, ik kom elke woensdagmorgen in Haas. En de ene keer de moa's naar de Batting. En de andere keer de moa's naar de speaker. En wat dorst dan? Bijvoorbeeld op een speaker dan ga ik. En dan maak ik een rondje huiskamers. En dan hebben we 3 huiskamers. En dan maak ik daar ongeveer, hoe draai ik het hier muziek met de mensen. En dan heb ik accordeon mee. En dan heb ik mijn grote boek mee, waar alle versjes in staan. En dan probeer ik in te spelen op wat de mensen willen, wat ze leuk vinden. En dat weet je op een gegeven moment wel een beetje. En dat is elke keer weer een feestje. Dat is werkelijk wat er gebeurt. Echt wel een soort bijwijzen. Want dat is gewoon prachtig mooi wat er gebeurt. Welke slimme order? Onder andere mensen met dementie natuurlijk en mensen die een lichamelijke aandoening hebben, dus net alleen maar geestelijk, maar lichamelijk. Kijk, maar op Houtenburg in Noord-Burgum, daar zijn mensen met Korsakov. Dat is een hele oren instek. En daar hebben we net meer kleine Greetje uit de polder. Maar daar ben je met Pink Floyd bezig. Ik ben met karaoke bezig. En dat gaat precies, alle kanten gaat dat uit. En het
Tina Turner. Op Dosté wat mij een jongere groep zit. Ja, een soort met van... Ja, Van een andere generatie? Van een andere generatie. We lieken ouders mij, of ietsje ouder, ietsje jonger. En die muzieksmaak laat natuurlijk heel los. En daar hebben we dan het karaoke-jongen. En daar hebben we één keer in dezelfde tijd hebben ze een optreden. Voor de bewoners van Tautenburg. En dat is zo mooi om te zien. De mensen groeien daar zo van. Als ze zien litten mooi wat ze kennen. En daar beleven ze zo'n plezier om. En indirect beleef ik daar natuurlijk een hele grote plezier aan. Omdat, varrelkoor te krijgen, mooi zo'n varrelkoor te krijgen. Dat is gewoon prachtig om te doen. Dus, Ja, dat weet wij goed praten. We zijn heel nieuwsgierig hoe dat werkt. We hebben laatst Sander Metz hier. Die zit ook een beetje in dezelfde rol. Muzikant. En ik probeer mij oudere mensen werk hier. Ja. En wat muziek doet mij oudere mensen überhaupt. Ja. Bij mensen, wat doet het met huis? En dus doet dat ook bij die mensen. Geven we straks even schetsen. Maar eerst even naar... is dat alles wat met muziek doet op dit stuit eigenlijk? We doen Trace nog wel eens wat op. Ja, ik trace hier en daar Dat wel een eens beetje even... voorbij of net? Nou, voorbij. Ik zou niet graag dat het voorbij wie. Nee, ik bedoel... nee. Voor? Ja, maar als wij in de periode van die twagang zitten we gemiddeld 250 keer in het hier winnen wat optreden. En die tijd is wel oer, hè? Die heftige tijd is oer. En qua leeftijd is dat echt net verkeerd in die zin. Alhoewel, als ik dat mijn werk al in optredens zet, dan kom ik er ook wel op, denk ik. Want ik is wel elke keer weer naar een locatie staan. Dus op zich gaat het wel een beetje terug. Alleen wat een rustigere manier natuurlijk. En ik ben dan wel aan het optreden. Ze boeken me wel. Ik zit natuurlijk in het top 100 band virus. En daar ben ik wel lekker mee aan paard. En de Hollandse hits. Nou, de Hollandse hits nou net zozeer. Dat is top 100 bent. Dus we gaan, dat is echt wel... Nee, maar dan ga die solo wel eens doen met Hollandse hits. Hey, maar ik wil nieuwe muziek. Dat gaat alle kanten uit. Maar het ben kwaad... hoe heet het? Naar winkelcentrum in Veerwouden. Nou, stik ik wel lekker in het winkelcentrum te jongen. En dat is gewoon heerlijk. Lekker jongen. En ik heb nou een project met Sjoerd. En daar binnen een aantal Friese artiesten die binnen samenwerking met Sjoerd, die binnen een cd aan het opnemen. En daar mag ik ook onderdeel van wezen. Nou, dat vind ik prachtig mooi om te doen natuurlijk. Ik ben met André Bekkers wel op pad. En daar zullen we misschien in de toekomst ook wel wat mooi doen. Dus ja, het rommelt. En dat maakt ik rommel in blauw, want dat is gewoon goed. Dus ja. Die hele periode van die twee komen we straks nog wel even hoe te spreken. Best intussen op een leeftijd kwam dat ze op een bank zit te mijmeren hoe leuk het wie of net. Ja, maar zit ik al. Ja, het is gewoon een periode waar ik wel heel trots op binnen. Ja. Dat ik gewoon zei. Zij Sonny Flino? Ja, zo ongeveer. Ja. Hey, ik wil Jacob en ik het mooi maken. En ik wist natuurlijk dat dit gesprek kwam. En dan begin ik deze even nog uit te denken. En om dan net te vallen voor u te rennen op vroeger. Maar vroeger... met jou was je 50. Bij mij is ze staan. Ja, bij mij een beetje hoe vroeger praten. Maar we hebben Romsje natuurlijk. Hey, maar vroeger, heel vroeger, droomde ik mijn leven. En dan droomde ik over al je grote dingen en dan weet ik van wat al. En dan ben ik heilig van overtuigd dat het gebeuren zou. Maar dat was mijn droom. Dus een beetje maar de hol in de wolken. Maar op een gegeven moment is dat toch omdraaid. En nou leef ik mijn droom. En daar is die twee een groot onderdeel van geweest. Ja. En dat is gewoon met de muziek dwaande wijze? Is het gewoon zo simpel? Ja, ik weet net wat dat is. Ja, jongen. Meesken in die zin wel wat in verroering brengen, zeg maar. En dat kan wij feest op elkaar zetten. Maar dat kan ik wij toch een ballet dat het meesken rekkert. En dat is denk ik het onderlezende wel. Meesken rekjes, zeg maar. Ik denk dat het wel wat is. Wanneer begon die dream? Ja, nou, dat beginnen bij brandweer en piloot. Hè? En dan, Ja, nou ja, het begin lag toch wel bij het Tjerken. Ik kwam op een gegeven moment mijn hart naar het Tjerken. Dan zit ik er tussenin. Bij de jermtakken zou bij me om je heen wel een beetje stil te zitten in de banken. Want we winnen van die huddebanken natuurlijk. Maar op een gegeven moment dan winnen we wel op bezoek ergens. En dit is die wargel. En dan begon ik wat op te spelen. En dan speel ik eigenlijk alles naar wat er in het Tjerken spelen waren. Welke Tjerken zit je hem trouwens? Gereformeerde Tjerken. En in Bitgemal, weet je, hoe zit Tjerken. En dan speel ik dat. Nou, en toen dacht ik hard van, nou, daar moet maar eens wat een orgel komen. Alleen nog
Dat wie een fysiek orgel, want dat wie een traporgel, harmonium. Dus dan mocht ik trappen en spelen. Bij de Lietse Poortjes nog. Maar lietse poortjes nog. En nou ja, zo langzamerhand is er eens een keer een keyboard komen. Nou ja, enzovoort. En nou, ik ga hier op een gospelgroep zitten. En ja, daar is het jongen toch echt wel ontwikkeld. Op een gospelgroep. We begonnen bij de psalmen, begreep Het begon maar de psalmen, ja, zeker weten, ja. Maar de muziek had ik wel voor mij wel een hele, hoe moet ik dat zeggen, een toevluchtsoord west, zeg maar. Want ik heb, zeg maar in mijn jonge leven, mijn huid en mem die werkten op de kermis. Wij verkochten gegrilde kip. Kip van Krijn. Wie dat, de handel? Dat wie de handel van ons huid. En nou, we zien heel Friesland. En ja, echt de grote feesten, dat is die ons huid, maar de kip van Krijn. En, maar ja, dat wie wel een heel turbulent leven natuurlijk. En ja, dan moest ik wel naar Squallen. Dus ik ging in Zusterveen naar Squallen, ik ging naar Dokkum naar Squallen, ik ging overal naar Squallen. De reizende school die weer in Friesland net zozeer. Dus ja, dat joeg wel een hele weerslag op mijn jeugd. Want ja, in Dokkum jij er net bij, in Zusterveen jij er net bij. Maar op een gegeven moment, de legere Squallen, werd ik dan, mooi taakje, je bent gewoon. Ja, ik raak eigenlijk net bij, want ja, ik werk altijd voort. Dus ik wil een geval een beetje boetestenen. Ik wil een beetje geval apart. Dus nou ja, klaar. Op mijn 12e, toen dacht mijn hart en mem van deze jongen maar op een skippersinternaat. Want dan had hij wat stabiliteit. Want het skippersinternaat, nou ja, dan komen die skippers al hier. Die ben aan het varen, ben naar het internaat. En er kwamen echt steeds meer kermis bij op het internaat. Dus ik heb van mijn 12e tot mijn 18e, zoontje de 18e, heb ik op een skippersinternaat zitten in Ljout. Maar dan best als kermisband tussen de skippers. Ik ben op. Dat is echt weer net zo'n leuke combinatie, tenminste destijds. En ik heb best wel een pittige tijd op het internaat hoor. Ben je zijn best of net? Was dat net zo ervaren? Jonge leeftijd ervaart dat soort dingen. Ja, nee. Soms ervaart wel iets heel zwier. Maar vaak, maar op een andere manier is het als volwassenen. Hè? Ik heb dat heel lang beschouwd als net een leuke periode. En ja, daarin, en dat zou ik, zo krijg ik al. Ik heb heel lang mijn leven, een heel leven lang gedroomd. Maar dat wie mijn toevlucht zo wordt ik. Ja. En dat wie met name in de muziek. En net muziek maatje, maar muziek lustrie, singeltjes keer. Leef je in een soort droomwereldje dus. Ja, ik zit wat. En dat dacht ik van, ik wil straks, dan wil ik wel artiest en dit en dat alle hier. En nou ja, klaar. Dus, maar ja, dat het wel een weerslag gewoon op het geheel. En ja, dan denk ik van, ja, het het nou zo slim west. Ik denk dat ik nou ben, het dat misschien al wel van nodig west. En nou ben ik heel gelukkig. En nou is het helemaal goed. Maar ja, dat weer best wel een pittige tijd. Ja. Je was eens trop aan, maar we draaien muziek aan het begin van dit programma van Gemini. Ja. Have Mercy. En het eerste wat ik zei is, een beetje ABBA-achtig. Ja, dat klopt. Ja. En nou, ik heb net vaak goed, maar... ja, dat is dat helemaal goed. Ja. Want nou ja, vertel het zelf maar even. Dit is toch bezig van ABBA eigenlijk produceert en betocht aan? Ja, Benny en Bjorn van ABBA die had dit als project dit opzetten destijds. Nou, ABBA dat was gebeurd. En toen kwam dit er. En ik zie het destijds in een gospelgroep. Dat het wie eigenlijk krijgt wat nooit de internaatperiode. Zoontje, 18 jaar. En de gospelgroep. En ja, dan ben je onderdeel van het geheel. En toen dachten ze van, wat krijg je toch maar eens een keer solo's, jongen. Nou ja, daar heb ik me heel erg goed op voorbereid. En zo'n kleur als schieten, want ik wist zo zenuwachtig. Werkelijk, zo te wel uitkomen. Maar dat was eigenlijk mijn eerste nummer wat ik solo zong. Oh. En daar kreeg ik zoveel reacties op. Zo van, en toen begon heel langzaam die droom wat werkelijkheid te worden. Dus een beetje een brekpunt. Dat is een brekpunt voor mij. Echt een brekpunt. Zo van, volgens mij mag ik hier wat mooi. Want die geeft me wel goed aan. Maar ja, ik vind het wel mooi. Ja. En nog net niet eens zozeer die aandacht, maar... Ja, het jongen en dat je daar mensen moet bereiken kennen en ja, jezelf ergens deel zetten. Zo. Ja. Ik voel me daar een beetje als persoon zijn, zeg maar. Ja, en jezelf deel zetten, maar ik vaar de groep even. Hè? Ja. Je wilt er even uitlachten. Ja.
Ja. Dat is wel een stap, liep het mij. Dat is een hele stap. Want, Voor een jongen die heel bot in zijn eigen droombeeld ja, zit. nee, dat klopt. Dat is een hele stap. Ja. Maar ja, het was wel het begin van de hele protte. Dus, Als hij ooit phalanx in hoorn of blijkbaar past het in natuurlijk? Ja, faalangstig. Dat weet ik net zozeer. Dat blijkbaar net, want dan is het nog wel herkend. Nee. Ik wil het terugzetten. Ja, nee, dat bedoel ik. Want we op een gegeven moment, ik was enorm zenuwachtig. En dat heb ik een lange periode echt west. Maar dat wie nooit dusdanig dat ik denk van, ik ga ermee op. Nee, maar als ik wel eens waarom denk aan die zenuwen die ik dan hier voor optredens. Dan denk ik van jongen, ik ben blij dat ik dat niet meer heb. Nee, maar dat een beetje bij de leeftijd. Alles is heftig, hè? Ja, maar ja, wij gingen op een gegeven moment, dat we daar later in de periode, gingen wij maar de band waar ik destijds in zie het, gingen wij wel naar Amsterdam, gingen we naar het Rembrandtsplein, maar Koninginnedag, de Koningnacht, daar optreden. En werkelijk, ik vond het verschrikkelijk. Maar er waren zoveel mensen. Nou, dan kwam ik uit Friesland. Lietse dwarpje, hè? Bitgem, daar ben ik. En dan kwam er in één keer zo'n mensenmassa. Ik vond dat zeer overweldigend. En ik speelde toen echt naar toetsen. Dus ik gegeven moment, ik drie toetsen, drie keyboards, synthesizers boven elkaar. Dat zeggen ze me in ieder geval net. Dan nog een map boven, want tekst nu te hollen, dat is voor mij nog een beetje moeilijk. Dus ik verstapte me helemaal. Maar ze kon me wel jaren. Dus dat was ik wel. Ik wil me wel jaren litten. Maar ik vond het zeer eng. Wat wie die groep? Hoe heette die? Dat wie echt niet. Dat wie de top 100 bent waar ik met mijn squashzuske destijds in zie het. Dus, Hoe ben je erbij kwam? Hoe ben ik erbij kwam? Och, god, dat uit de gospelperiode. En, Moest er ergens een auditie doen? Of... Nee, ik ben een keer met vregen. Zo van, hey, zoals er bij ons zongen willen, lijkt het dus wel leuk. En op die manier dat we in Bitgemal, bij Koos Plugge, rijinstructeur Koos Plugge. Hij is er inmiddels net meer, jammer. Hey, maar daar is mijn bandverhaal sinds maar begonnen. En ja, dat is langzaam uitgegroeid. En ja, leuke versjes jongen. En toetsen destijds nog. Dus ja, dat is hem. The days when things went wrong for you were a bad feeling for me too. Whenever I'm near, you seem so far away. Still I love you day after day. Het begin van het jaar 1991, de band Asney, dat staat voor... Ain't Seen Nothing Yet. Kijk, Ja, en het ja. nummer Separated staat al je keurig op de moderne streamingsdiensten, onder andere dus op Spotify, maar dan kan Ja. ook zo naar het iertal. En het label Red Bullet, Ja, daar hing je hem tekenen of zo? ja, we hebben een platencontract. Voor je nummer, of 12. Ja, is dit 12? Ja, Zit 12. Nothing Has Changed op? Ja, klopt. Hoe Ja. kwam je hem bij Red Bullet Ja. te lenen? Heel verhaal. Ja, nee. Onze drummer, Jerry Anhalt. Die zien Hyde. Nou, met name zijn zus. Dat wie Belinda. Nee, in ieder geval Belinda. En Belinda die had Gordon Grut maken. Kon ik maar even bij je zijn. Daar zie je het, Belinda zie je het er. Ja, die wie zien managers, zeg maar. En nou weet ik net precies altijd in de familie had je goed wie, maar Jerry zien Hyde. Ik dacht, wat Belinda ken, wat mij dacht, dat ken ik ook. En ik had een bandje, mijn zoon die zit in een bandje in Friesland, die geven wij even promoten. Dus, en dat werd echt een echte zakenman, echt een handelsman. En hij is op een gegeven moment naar Willem van Koten, Joost en Draaier, is hij daar gegaan, mijn studio Red Bullet. En nou, die had hij gewoon overbluft. Zo van, ik ga je mensen in Friesland, die maakt gewoon muziek maken. En die maakt opgenomen weer bij de studio. En nou, dan moest hij een contract tekenen. Dat wil je wel wat, dat wie wel wat, maar een contract. En nou, we winnen al wat huiverig voor zulke dingen, want ja, je zet wel ergens een handtekening onder. Nou ja, in de grote boze wereld. Ja, de grote boze wereld, ja. Van Friesland waar de grote boze Helemaal wereld. Hilversum, hè? Ja, helemaal. Ja. Dus. Ja. Maar uiteindelijk is dat gebeurd. En wij hebben op een gegeven moment die 2 singles in Neder-Horstenberg, Studio Red Bullet, hebben we opgenomen. Ja, maar hoe ging dat? Ik bedoel, de meeste eigenlijk zo groen als gras. Ja, nou ja,
sure, dat wie best wel een dingetje, want we moesten in één dag eigenlijk die beide nummers opnemen. En daar zit in dat separated een drum stick in. Maar ja, we hadden nooit met tics, maar klik spelen en heen en der een klik op. Maar op een gegeven moment, de drummer die versnelde er elke keer in dat stikken. Dus, en dat kregen we er heel moeilijk weer uit. Dus daar hebben we gewoon heel lang maar zitten om daar te goed in te krijgen. Dus op een gegeven moment, ik denk dat Marleen, mijn kwastzuske, die het op het eind, ik denk om 1 uur strijdig 's nachts haar stem nog eens jongen maten. Dus dan iedereen direct wel kleer mooi. Dus dat moest ik even snel. Dus ja, nou ja, zij is dat ontstaan is. Maar een hele belevenis dus. Ja, een hele belevenis, ja, echt. Maar ja, een ervaring rijker. Ik begreep dat je in de studio naar mensen van ILO kan. Ja, we kwamen er meestal van de ILO. Nou ja, de ILO die kennen we natuurlijk wel. Alleen mijn kwastzuske kon die beste meestal net. Ik zei, nou wie ben je dan? We kwamen, nou ILO, wat is dat? Dus ik even, die meesten niet schandig. Nou, steen we direct maar de voet naar begroen. Dus nee, dat vind ik wel prachtig mooi. Dat is een hele belevenis daar. En daar lekker eten. Je bent er even uit, hè, zo, op die manier. Maar het wie, ja, echt wel een ervaring, ja. Maar had het nou wat dienen, deze hitsingle? Deze hitsingle? Ja, wij dachten dat het zo'n grote wereldhit worden. Dat is het uiteindelijk net worden. En achternaai, ik dacht we zouden weer op een romsje, misschien is het maar goed dat het net zo volle worden is. Want volgens mij winnen wij daar als band zijnde en ik als persoonlijk helemaal naar het kleer van. We moesten nog even wat meer meters maken, kilometers maken om dat ik rond te kunnen, zeg maar. Dus, maar het was wel echt wel die single, die heb ik een product verkocht in het dorp om misschien en we hebben lessen met virus, de top 100 ben ik nou zit. Zit mijn zus er nog steeds bij, dus we zongen nog steeds samen. En daar hebben we hem in de feesttent hebben we nog eens een keer dienen. Hebben we opnieuw instudeerd. En ja, de meeste keer dat wie van toen. Hè? Ja, wat leuk. Dat je hem dat nog door. En dat was hartstikke leuk om weer te doen. Dus het is wel... het is wel een hele mooie herinnering. Ja, en dat is we hem nog. En dat is gewoon prachtig mooi natuurlijk. Dus ja. Ik kan me wel goed voorstellen dat zo'n band, er komt er niet eens een hele professionele omjouwing. En dan was ik gedwongen om professioneel te denken. Met contracten en Ja. Inderdaad, meneer Van Koten. Ja. Toen ook al een redelijk grote jongen. Ja, zeker. Ja, nee. Ja. Voor mij zwier bejaard inmiddels. Inmiddels wel. Ja. Nou, hij heeft nog maar meer Friese artiesten verdiend. Minke Adema had hij... Dus hoe die, dat is mij in Amerika geweest zelfs. Okay. Dus er zijn meer Friesen die het avontuur zocht via Willem van Koten natuurlijk. Wat ook belangrijk. Maar ik kan me voorstellen vanuit... ik maak een grapje, zo groen als gras, maar zo uit Friesland bij, dat dit wel een enorm leermoment voor die West is. En voor de band, maar ik voor die, denk ik, of net? Ja, gewoon een hele ervaring. Ja, dat bedoel ik. Van de eerste keer het naar de wereld. Ja, precies. Ja. En daar verwacht je en dan hoop je van alles. Is daarna gevoelsmiddag alles mogelijk? Van in meer even qua ontwikkeling of net? Zo'n ervaring als dit? Dat weet ik net. Of had het net zo louter werken? Nee, dat denk ik net. Wel een bevestiging van dat je met muziek bezig bleef. Bloot onderdeel in je leven. En je wilde er constant wat mooi. En je maakte denk ik voelsmatig constant wat mooi. Maar net dat nou zo'n iets groots teweeggebracht heeft. Alleen nog daar in dat verhaal, daar laat het shitje van die twee wel. En zo, je had er even om preur natuurlijk. En onze drummer Jerry Aanhalt, dat is letterlijk onze platenbaas worden. Dus, maar die twee. Dus ja, dan lezen we wel waar hier dat net gebeurt. Misschien die twee er op die manier, weet ik net, maar hier deed het misschien wel net West. Nee. Dat hier kind, dat weet je net. Nee. Dus, maar ik denk in al die stappen, die is een beetje sketsters, bij wijze van spreken van het orgaan en de psalmen. Ja. Nee, uiteindelijk de radiohits van die twee. Ja. Dat dit in was wel een hele belangrijke, misschien een liedje, maar wel een hele... Ja, wel belangrijke schakel. Een scharniermoment, Harswest is. Ja, nee, klopt. Ja, en dat... Ja, die muziek die bloot constant in je leven. En nou ja, in die periode natuurlijk, dat weer een beetje naar die skippersinternaat. Nog wat dromend. En dat paste daar heel goed in natuurlijk. En ja, daarna
weer wat meer maar de voeten op aarde komen. Ja. Want gelukkig is dat nooit zo gigantisch. Want dan hier op een gegeven moment, volgens mij ik droom bleun dan. En hier de wereld heel erg onwerkelijk was. Maar op een gegeven moment kwam de werkelijkheid ook weer om mijn hoeken zien. En ik denk dat dat voor mij wel heel goed west is. Om bij de voeten op de grond te staan. En die dromerigheid die ik toen hier, die heb ik nou net meer. Ja, ik zit er niet eens een rare gedachtenkronk om te denken van ja, stel je voor dat die Wollo komt. Ik moet denken voor toen je meestal hier als Justin Bieber bijvoorbeeld of dat soort jongens in Amerika. Die brengen in één keer terug op een hele jonge leeftijd. Wat die dan hoe komt. Ja, nou ja. Stel je voor dat. Stel je voor dat, ja. Nou, en ik ben op een gegeven moment wie ik was er van, nou gelukkig is dat mij net toe komt. Nee, maar ik ben niet eens wat ik denk. Ja. Stel je dat Wat dat je soort benen hoe komt. Hè? Britney Spears op jonge leeftijd, kindersterretje. Nee, klopt. Ja. En juist het prot dat er net altijd even goed aan. Is al net, hè? Nee. Dus, nou, het is heel goed, maar die kan. gelukkig hoor. Ja. Wat zit op een gegeven moment op een skippersinternaat. Ja. Welke kant moest toen? Is toen al een muziekdroom of nog net helemaal? Welke kant moest eigenlijk uit bij die leven? Is toen eigenlijk al een idee of niet? Ja, nou ja, ik wil graag naar de Bakkervakschool. Leek me prachtig mooi. Maar dat mocht net van huid. Nee, ik moest naar de LDS, de Lagere Detailhandelvakschool. Want hij dacht van... Je moet achter een bureau zitten. Nou ja, achter een bureau, nee, in een hinnekaar. Oh, zo. Handelsman. Ja. Nee, zo. Dus ja. Dus ik heb de LDS hier. Alleen ik zit op het skippersinternaat in die periode. Dus ik heb elke klas 2 keer die. Ik heb de eerste klas 2 keer in, de tweede klas 2 keer, de derde klas 2 keer. En toen zit ik in de vierde. Dat zit er wel goed in. Ja, dat zit er zeker goed in. En in de vierde klas, toen ik op een gegeven moment samen in hart ben van, doe maar verskwallen, want het wordt niks meer mij. En toen begon ik na te denken, nou heb ik zo'n 8 hier op het skippersinternaat zitten. En ik heb die squallen, die zie ik nergens bij. Ik op die squallen, dat weet ik nog steeds, bleef steeds zitten. Dus ik heb wel wat hechtingstoestanden daar steeds, maar ik ging net maar in een groep die fjouwerier terug. Nee. Dus... Nou ja, en in de periode, en dat delen we een beetje, we verschillen net een heel product in leeftijd. Nee. Alleen wil ik wijzen, uw jongere leeftijd, wie in de jaren 80. Ja, klopt. Ik citeer altijd maar de seksspeelsters, no future. Nee. Hoge werkloosheid, Ja, zeker dat klopt. onder die Ja, jeugd. dat klopt. Ja. Rusland dreigde toen al met kernwapens. Ja. Heroïne weer de druk. Ja. Zou ik nog wel even terug in? Het was Ja. een hele donkere periode. Ja, nee, dat klopt. Wat ik die zei, dus is het nog wel het persoonlijke probleem dus? Nou ja, dat wie de best wel. En Bepaalt net alle signalen staan op green dus. Nee, zeker net. Is daar les van horen? Of? Daar in die periode zeker. Ja, want in die zin nergens bij jaren. Want op Squallen, wie dat natuurlijk ook, de LDS, ik kwam van Bitgem. Ik wie wel een dwarpsjongen. En wat er op de LDS zit, dat wie al hier de zakenlui van Ljout. Dus, en ik hier een oud spiekerbroek aan en een leren jas. En hun hielden al hier hypermodern modekleren. Ja. En dan kwam ik tussen mijn leren jas en mijn... ik had pukkeltjes op mijn kap, dus dat zie je gelijk net uit. Nou ja, en de achtergrond is Kip van Krijn. En de achtergrond is Kip van Krijn, kermis nog een keer. Dus ja, het skippersinternaat, skipper en net skipper, zulke dingen. Dus ja, ik heb die droomwereld ik nodig. Ik heb er steeds wel die droomwereld, maar ik hier met nodig. Want Dat die jaren wel weer optimistisch qua karakter dus. Ja, maar dat heb ik altijd wel west. En dat wie ik toen ook wel. Dat heb ik altijd wel west. Ik heb wel een moeilijke periode meemaken als jeugd zijn, maar altijd wel, dat lag hier. Dat wie er voor mij altijd wel. Dus ja. Dus maar, nou ja, dan kom je verskwalen hoor. Nee, ik op een gegeven moment, ik zei van de mas maar verskwalen hoor. Ja, toen denk ik van ja, dan heb je al die ellende hek van niks troost. Ik zei, dat gaan we niet doen. Nee. Dus ik heb het vierde hier, heb ik gewoon een keer hier. Ik hoor dat wel. Betere motivatie, wie er gaat net tegen. Nee. Nee, ik heb echt zoiets van, dit keer mij net hoe kom. Dat ik nou die squallen net allemaal zie, omdat ik, alle toestanden daaromheen. Dat ging gewoon net wel. Dus, toen werkeloos inderdaad, want dat weer die periode zag. En... toen bij schoutingszaken werken, maar dat was echt net helemaal mijn ding. Dan heb ik nog even bij de kaffewinkel werkt vroeger, tijdelijk. En toen op een gegeven moment kreeg ik verkering, een jongetje hier, man, mijn vrouw nou. En toen zei we een opleiding activiteitenbegeleider, die zei.
Maar ik weer werkeloos. Dus ik werd maar betocht dat ik haar verslagen wil uit werken koe en uit type koe. Dus ik heb al haar verslagen uittypt. Zij schreef ze, ze had echt haar eigen ding die natuurlijk. Maar ik heb alles uitschreven. Is genoteerd bij deze. Ja, nee, precies. Ja, nee, laat ons duidelijk Ja, wezen. ja. Maar ik heb haar verslagen uittypt. En daarmee kreeg ik eigenlijk steeds meer interesse in het werk wat zij die als activiteitenbegeleider. En toen op een gegeven moment heb ik mezelf de keuze gesteld van... of ik ga naar Squalita, opleiding activiteitenbegeleiding... of ik ga naar een therapeutisch gezinshuis werken, want ik ben ervaringsdeskundige. Dus ik heb wel op een soort met van, een internaat. Daar ging ik wel werken, want ik weet hoe het is om dat te wezen. Dus, en nou ja, uiteindelijk is dat de opleiding worden. Dus ik heb de opleiding activiteitenbegeleiding dienen. Ja. En ja, dat heb ik als visk in het wetter. Oudere mensen, wie mijn passie, dat hier mijn hart ook erg als zijn passie. En daarin. Maar ik in mijn eerste stage hier kon voldoende, de tussenevaluatie. En dat weer op even kijken, waar weer dat ik weer? Zwettenheim in Ljout. Weer in mijn eerste stage. Maar waarom? Ik vond het zo leuk. Ik vond het zo, ik weer als een visk in het water. Ik vond het geweldig. Alleen ik vind die hele squallen. Ik ben gewoon aan het werk. Ja, ik ben gewoon aan het werk daar. Ja. En ik vond het zo leuk. En ik misschien wel bewender mij eigenlijk. Nou ja, bewender mij. Nou, dat kan ik net helemaal zeggen. Nee, maar ik heb zo naar mijn zin. En ik vind het gewoon squallen te dwalen. Die me opdrachten. Dus ik geef me tussen laten. Ja jongen, dan was het toch even die opdrachten. Nou, ik vind het helemaal goed komen. Een soort wake-up call. Ja, wake-up call. En vanuit daar hebben wij het beroep activiteitenbegeleider ingang. En daar ben ik ik werk nu bijna 28 hier bij Noorderbreedte. Dus ja. Het hoort je skoft, hè? Nee, precies. Nee, zeker. Nee. Ja. Dat hoort het ook net met de muziek. We gaan wat draaien van Sarah McLachlan. Ja, zoiets. Ik kan het net helemaal goed uitspreken. Ze komt net bij deze uitspraak lid wordt. Ja, nee, precies. Ja. Het nummer Angel. Ja. Wat is het verhaal hiervan? Muziek is gevoel. En, maar dit nummer echt wel een beetje zo van hoe muziek je rek je kan. Dit nummer rekt mij altijd heel diep. Dat zul je nog net gebeuren. Maar ik ken dit eigenlijk, had ik dus koptelefoon, kijk het net zonder een train luisteren. Want dit brengt, dit nummer komt heel dicht in mezelf. Helpt het beeld van het verliezen, waarom? Nou, het weet ik niet. Het rekt mij gewoon. De manier hoe zij het zongt en haar stem. Het is super wel wat engelachtig. De het zit dan ik hoor. Maar het lijkt mij gewoon. Het ziet in een film vroeger. Ik weet niet meer wat voor film. Maar op een gegeven moment dat wie maar een videorecorder. En wie die film huurt. En wij dat nummer zien. Of wij die film zien. En kwam dat nummer voorbij. En op een gegeven moment, we spelen weer waarom, we willen dat nummer nog een keer. Dan hebben we dat nadat hij het weer opzag. Spotify en alles weer natuurlijk net. Dus dat nummer moest bij ons op ziekie. En ja, dat nummer weer echt wel heel belangrijk. En nog steeds. Ik die het mij nog steeds toch alles in. Dus Angel. So tired of the straight line, and everywhere you turn, there's vultures and thieves at your back. The storm keeps on twisting. You keep on building the lies that you make up for all that you lack. It don't make no difference. Escape one last time. It's easier to believe in this sweet madness, all this glorious sadness that brings me to. Mooi nummer van Sarah McLachlan. Het nummer Angel staat op het lijstje van mijn gastvierd, Krijn Dijkstra. Die twee natuurlijk een muziekverhaal, Tjewurg in de zwarg.
En ik zit ondertussen hem te denken, wie het een beetje een horrorvraag, vies plaat, nu zie ik je te mat, was het mooi vies of net? Kost er wat uitkomen of net? Ja, hij was best wel even pittig in die zin. Ja, nee, we hebben best wel pittig. Maar Darlings, hè? nou, ik zou wel... ik denk nou, hoe 2 nummers nog een beetje wat zie je te twijfelen. Zo van, zeg ik dat wat, was ik dat net van. Ja. Maar voor de rest wie dat wel, wat ik hier wel snel wel in de gaten. Zo van, ik wil de nummers die als mijlpaal in je leven steen. Ja. En net zozeer dat mijn favoriete muziek dan direct alleen naar die nummers of zo. Nee, dat wel een beetje op die manier dat deel zetten we. Ja. De hele die 2-periode is uit een treur al besprutsen, maar wie had er alleen nog om? Hoe zocht er op waarom? Is het in je grote dream west wat je mij maakt aan meisje beiden of Ja, in je natuurlijk is het werkje en het is zeker het werken. Ja. En natuurlijk, die 2 is begonnen als coverduo. En dat ben we altijd eigenlijk ook wel bleun. Maar daar, op een gegeven moment... wat kost u Jacob uit de covercircuit? Ik hoor Jacob vanuit mijn stritten. Jacob die bij mij op stritten. We zijn geen familie, we zijn geen broers, we zijn geen neven, helemaal niks. Maar we werden toevallig bij elkaar op stritten. En misschien wel leuk om te vertellen. Maar ik ben wel opvoedend terug, Jacob Simem. Maar we zijn geen familie. Dat is een beetje een apart verhaal, dat snap ik. Maar Jacob Simem, die heet Hilly. En die noemde ik vroeger Juf Hilly. Want Juf Hilly die werkte op het schippersinternaat. Zij is het baltje ik weer doen. Dus ik ben al hier... Ja, of toevalligheden, weet ik net. Maar, Soms komen dingen bij elkaar. Jacob wende bij ons op stritten. En daar trok ik wel een beetje contact met hun. En op een gegeven moment, dat vond ik wel leuk. Jacob die kreeg met Lees, de toetsenist van Lees Gongfort. Daar is Marco uiteindelijk bij komen. Alleen Jacob, ik zie van, dat lijkt mij wel leuk. En Jacob wie hier als, ik weet het net, sexy zoontje, zoiets. En dan gingen wij daar eens wat een praatje over. Zo van, dat lijkt me wel leuk om belezen in de band te spelen. Dan ben ik wel heel jong, maar dat lijkt me wel heel leuk. Ja, nou ja, natuurlijk is dat leuk. En als dat was, maar dat wel. Dat is. Maar ik zei van, ja, vanuit niks waar je dan in lees. En dan zul ik die feesttenten van me die helemaal op elkaar gaan. Ik denk, lees is mij nog een pick coverbands. Een van de grote namen was in het hele... Ja, zeker weten. Het feesttentencircuit, hè? Ja, echt weer. Dat is weer prachtig mooi. Alleen, ik zorg Jacob... ik denk, ik weet het, dat wel zo verstandig is. Nou, ik zei tegen Jacob, wij beginnen een band. En Basic Company, de trio werd ik destijds in Siert. Ik zei, wij willen eigenlijk wel uitbreiden, als band zijn, dus zeg maar. En misschien is het leuk om daar te beginnen. En dan kun je later wel eens even zeggen, was het nog worst. Maar ik zou dat maar zelf weten natuurlijk. Hè? Dat is net niet goed. Nee, maar wel prima verkeerd verhaal. Hè? Ja. En... Jacob, zo breng je dat. Ja, nou ja, Claire, die is erin traap. Nee, flauwkul. Die heeft dat wel overwogen. En die is bij ons als toetsenist in de band begonnen. Ja. Nou ja, en daar begint het verhaal van die 2 een beetje. Want, nou ja, Claire, de band Jacob hier een optreden om in de voetbalkantine in Belsum. Alleen dan ga je het optreden om, maar eigenlijk 10 koe behalve ik en Jacob. En toen hebben wij, wat zullen we doen? Jacob hoefde net weer naar de voetbalkantine om te zeggen van het gaat net terug. Nee, we zouden weer in het woord en dan doen we maar 2 aan. Ja. Dus wij in 2 dagen hebben wij toen een stuk als 30, 40 nummers gestudeerd. Want die setlijst moest wel vol natuurlijk. Nou ja, en dat was zo leuk en zo'n succes. En toen zeiden we van, ik ga mooi met terug. Ja. Dus daar is het begonnen. Maar hem de rest van de band eigenlijk die in jong dan? Nee, op een gegeven moment beide. Alleen dat we kregen, maar die 2 kregen wij steeds meer onvragen en optredens binnen. Ja, het was allemaal flexibel. Hè? Ja, nou en net het jaar, weet ik veel wat al hier, lekker makkelijk al hier. Ja. En je kan ook op elke locatie spelen willen. En dat kwam er op een gegeven moment op deel dat wij met die 2 een proto op paard winnen. En met de band een proto op oefening winnen. En toen we zouden het laten schrijven. Toen zag ik op een gegeven moment de band, ik helemaal geen naam via maar de band zag ik op een gegeven moment van ja, als er nou eens een optreden komt, dan ben je hem altijd bezet, dan kun je niks. Nou, toen zei ik van ja, maar wij kunnen geen datum zien op mijn litten, omdat er dan eventueel misschien een optreden van die band komt. Zo werkt het net. Er moest een keuze komen dus. Er moest een keuze komen. Daar gingen we naar Ma, daar gingen we naar Ta. Dus op een gegeven moment hebben we al besloten om de band op te season of te bewaard te keren. Maar de band is net teruggegaan, maar we zijn stap met de band. En, maar op dat moment ben je maar ook gewoon een cover duo. Ja.
Ja. En komt er op een gegeven moment de oerslag, de oerstap naar waar ben het je die gevoel? Op een gegeven moment ben wij begonnen met eigen nummers te schrijven. Jacob hier het eerste nummer, als het maar bij me bist. En toen op een gegeven moment heb ik uiteindelijk als tweede nummer Vogels geschreven. En vanuit daar wij, dat hier is bij optredensbroek, we hebben protten van zijn eigen muziek daarin bij in Veewouden, naar toneelspelen, hebben we die nummers spelen. En, Maar voort in het Fries dus? ja, direct in het Fries. Ja, dat weet Nee, ik maar in het omdat je Fries. vanuit qua cover is dat het vooral Nederlands en Engelstalig weer? Ja, Nederlands Engels taal. Of zit daar al wat Friestalig Ja, dan ook zit ik tussen? wat Frieske medleys, Lithium Geen en Berenburg, misschien het Woonskip. En het Woonskip, gewoon lekker knallen met het spul. En vanuit daar is het Friestalig een beetje in ons repertoire komen en schreeuwen. Dus ja. Wat ik persoonlijk fascinerend om die 12 vond, is, ik bedoel, dan komen er vestjes. Nou, dat beheers je hem. Ja. Op een gegeven moment ontstaat er toch een radio-sound, als het ware. Een hit-sound. Ja. Waar had die vertaalslag maken? Noemerscruise in. Ja. Het Del zet als een single. Ja. En toch op een hoog niveau zo'n plaat produceren. Ik weet, dat is eigenlijk cruciaal voor elke hit. Ja, nee, dat snap ik. Ja, Waar is daar belangrijk in West? En dan ga ik het echt door het studiowerk. Dat is... Want dat is knippen, plakken. dat is Bart. Hitje maken is een vak. Ja, hè? ja, maar dat is Bart Erkelens. Die had op een gegeven moment de arrangementen mooi maken. Ja. En deze beste man wie geen Fries is geen Fries. Die werkt in Tilburg. En daar hebben we echt alles opgenomen in de studio. Ja. Dus daar is wel heel duur. Maar die nummers die winnen al dusdanig. Vooral de eerste twee. Hey, en vanuit daar hebben we vierde gang. Maar die echt die eerste twee nummers die winnen al redelijk. Überhaupt in het schrijfproces al. Ja, die winnen eigenlijk al wel. Zoals die single is, zo hebben wij hem in het begin ook al direct al spelen wij hem ook al zo. Ja. En dat is wel uniek. ja, weet ik niet. Is dat uniek? Ja, Ja. ik weet het niet. Ja, Ja. oké. Ja, zelfs Ja. een internationale act. Jest vaak als de demo-versies jest. Dus Ja. het Oefenhok, om het zo maar zo te Ja. doen. Dat we er een bandje maken. Ja. En het eindproduct, daar zit Ja, een enorme ja. productionele Ja. vertaalslag vaak in. naar je plaat aan. Ja, maar dat wie maar dat moest in het begin natuurlijk net de volle geld in. Klinkt wat raar. Dus maar op die manier ben de eerste nummers wel deel zetten. En daarna is dat verhaal wassagang natuurlijk. Dat je er maar te meer komen en dan wil je meer. En naarmate wij de creativiteit van Bart ontdekten, hoe hebben wij echt minder dingen om hem die creatieve ruimte echt te aan. Want dat is aan de andere kant wel. Want hij hier echt prachtige dingen in de hollen. En op een gegeven moment wie er bijvoorbeeld een versje waar ik zo even goh, nou ik wil eigenlijk dat en dat zou wel hebben, want dat lijkt me wel heel erg mooi. Een beetje wat een Toto dingetje erin. En dat wist hij precies, want hij kon dat perfect vertalen. En op die manier weer het echt wel een samenspel. Ja. Maar die eerste twee nummers, die winnen echt wel in de basis, zodat wij ze skreun hebben en betochten. Ja, echt. Ja. Nou ja, en Leeuwen bij zijn Vogels is het ultieme die 12-nummer. Ja, dat klopt. Ben je wat in je ervaring? Ja. Als mensen hoe die 12 beginnen en dat zal die grip regelmatig wel komen. Dat is al, dan is Voor mij dat, niet in adem die 12 en Vogels. Ja, dat klopt. Ja. Ja, dat is als je Vogels. Ik heb dat grotendeels schreeuwen en. Dat is eigenlijk wel. Als je die periode van die twee, dat was een prachtige periode. Vooral een hele grote hoogtepunten. Maar in mijn persoonlijke leven weer een hele grote dieptepunten op dat moment. Maar die dieptepunten, maar die hoogtepunten kon ik terug de dieptepunten komen. Met Sassa. Had hij er gewoon trots squat, zeg maar? Ja, die had met rechterhanden squat. En. De Vogels is daar is een product vanuit klinkt wat raar hoor, dat klinkt zo klinisch. Een product vanuit de dieptepunten waar je met saus is. Dus maar we hebben heftige periodes gewoon daar. Ik wilde net te diep op ingaan, maar
in het proberen van bijeen krijgen, wat heel moeilijk wie zwangerschappen die hele wijs net goed doen binnen. En ja, dat is een hele verdrietige periode. En dan zul je vrouw daar eigenlijk wel in ten onder gaan. En ja, dan steeds op een gegeven moment, dan zit het verdrietig thuis. En dan ga je met jongens maar weer knallen. Dan was de vrolijke kruin uithingen. En dan meiden we wezen. En ja, daarin heb ik gewoon een hele grote steun aan Jacob gewoon. Die weet ik altijd in die zin wel van mij. En, Wel ingewikkeld liep het mij al hier. wel heel ingewikkeld, maar als ik waarom zeg op die periode, ik had het wel heel erg nodig gewoon. Want daarin wie ik, die twee en de muziek, wel mijn therapie. Ja. Daardoor ben ik het erin gekomen. Want dan ik dat net honger. Dan ik wil misschien wel er maar in verzwelgd worden. Weet ik wat al hier. En ja, het positieve in mij echt gaande, die muziek. Want dat is er altijd wel wat, zo'n fjord in mij, dat baant altijd. En dat heeft me de wol erin gesleept. Ja. In die periode ooit wel eens beseft hoeveel impact je gewoon had eigenlijk op de professie. Ik bedoel, op een gegeven moment ben je met parodieerd en kom je met teksten verloren, noem eens. Artiesten verloren, band verloren. Dan hadden ze het door die hier of die traaien, weet ik veel allemaal. Ja, ik zit dat ik grote compliment kan net krijgen als parodieerd bewust eigenlijk. Nee, inderdaad, nee. Ja, je absoluut begrip. Ja, maar wij zijn altijd wel met beide voeten op een groensteen blijven. En dat heb ik wel weer aan Jacob te danken. Jacob is een beetje nuchterder als mij. Ik ben wel wat overzweven. Nee, ik ben geen zwever, ja, maar ik ben echt wel een gevoelspersoon. Ik zit er echt in dat gevoel. En als er wat hyped wordt, maar als je zelf wat hyper bent, dat bedoel ik, dan Jacob er altijd wel naast mij van, doe even normaal, jongen, even daar bellen. De nuchtere buschauffeur, toch? Ja, nou ja, precies, ja. En ja, daarachter, dit gesprek natuurlijk, dat wist nu wat aan het komen zo, en dan begin je daar zo naar te denken. Maar ik denk dat Jacob daarin wel een hele stabiele factor in mijn leven geweest heeft. En nog proto contact of net? Wij hebben in die zin net een proto contact, want ja, Jacob gaat zijn eigen leven. Er zit 20 jaar verschil tussen nu. Ik bedoel, hij zit heel erg. Het is maar een jonkje, toch? Maar een jonkje, ja. we hebben het hoor. Ja, nee, precies. Nee, maar ik op een gegeven moment stappen, maar die twee dat die best wel zeer. Maar op een gegeven moment, ik snap dat ik wel, want Jacob die natuurlijk zijn carrière in het werk heel belangrijk voor hem. En ik wil wel meer in de muziek en dan wel jipper en wel meer. En op een gegeven moment rint daar toch wel, daar rint dat uit elkaar en daar maak je keuzes maken. En als ik achterna heb beschouwd, dan denk ik van ja, aan het einde van die twee, wie uw leven en mijn leven, thuis, ik wat in een rustiger vaarwetter. Ja, want uw zoon Erik kwam op een gegeven moment op een proppen. En dat ik ben heel blij man, maar daar word ik tijd en aandacht aan Jan. En ik denk dat die tredje hier, die twee, mij toch die periode hingesleept heeft. En op een gegeven moment weet ik tijd om andere dingen te doen en we nieuwe dingen te bedenken en ja. Hier is het net missen wel, maar het weer clear. Ja, ik denk dat clear weer, ja. Is het nog steeds clear? Ja, is nog steeds clear. Ik bedoel, er is verder net, er zijn verder geen rarigheden en als er iets, mag ik dat even zeggen, als er iets leuks op uw zwaar komt, waarin Jacob en ik een rol spelen kunnen. In die vorm, in die mate. Nou ja, en dat beschouwen we dan op dat moment. Ik bedoel, dat zit er nou net aan te komen of zo, maar op een gegeven moment, weet ik veel wat, dat er een heel groot festival zo uit van, maar dan overwegen het misschien, maar dan bepraten we het, laat me het zo zeggen. En dan kunnen we altijd, ja, dat past net, of het past wel, of we vinden het leuk, ja, ik bedoel, daarvoor ben je wel muzikant natuurlijk. En wij zijn stopt. Wij hebben geen sabbatical genomen. Want sabbatical wekt de verwachting dat je weer omkomen. Dat is stopt. Ja. En daar zitten we. Wat de vrijheid is aan jezelf. Dus ja. En dan mooi op een paard. Roen een heel soort
Ja, ik neem het altijd nog bejaardentehuis. Maar wat is het, Tjimburg? Zorgcentrum. Ja. Zorgcentrum. Ja, joh, ik ben oldschool. Ik ben oldschool. Ja, nou ja. En daar heb ik nou zo volle energie en vreugde uit. Dat is werkelijk. Ik zorg daarin dat je, zo vertaal ik dat wel een beetje, je gaat van hart naar hart. Want wat ik doe, dat doe ik maar mijn hart. En wat het binnenkomt, dat komt ook bij de hoorpersoon, het komt in het hart binnen. En dat is juist mensen opleven. En dat besef komt wel heel dit meer in die hele zoenzwaardig. Dat muziek een ontzettend, bijna een brekmiddel is, bij wijze van spreken. Om mensen hier te meiden en de dwarren hier te zetten in hun hollen. Ja, en dat maken ze mij elke dag, hè? En dat is juist het gebeuren. Ja, nou ja, ik mag het elke dag mooi. En dat is voor mij elke dag een feest. Of een feest. Ja, er gebeuren in Lietse denk ik dat ik voor een gegeven moment wat mooi ging. Maar de hele tijd in zo zit. En de voet een keer wel mooi. Of in die songs volledig mooi. En ja, dat is zo mooi om te zien en mooi te zien. En dat je daar dan... de veroorzaker. Ik vind dat altijd een beetje moeilijk. Ik wil daarin wel een stukje bescheidenheid houden, maar dat je dat dwaamhaaien. Blijkbaar is in die organisatie wordt in beweging zet. Ik ben daar, bij deze stap. Ja, nee, zeker. Ja, ik ben daar zeer dankbaar voor dat ik dat dwaamhaai. Ja. En voor de rest lekker muziekmeidje dus, op alle mogelijke manieren. Ja. Het is mijn leven. Dus, en ja, wat ik vroeger altijd, waarin ik droomde, dat doe ik nou. Want ik leef mijn droom. Want ik ben echt alleen nog maar met muziek bezig. Ik denk van, ja, hoe riek kun je wezen? Ja, mooi man. Ja. We vregen altijd 4 platen, maar in komen we net daar. We eindigen toch even met de grote klassieke vogels. Maar de meest toch even vertellen wij maar toe. Bryan Adams uitkeersen. Hier is. Ja, hier. En heel graag. Ja, want nou nee, dat ik het keersen. Wij zijn dit hier, mijn vrouw en ik ben 24 jaar getrouwd. Jongen. En ik heb dat... Complimenten. Ja, dankjewel. Ik heb dat 24 jaar, Lien, heb ik dat voor haar zong op uw bruiloft in Tjerken. Ja. Want ik ben er wel klaar voor. I'm ready. Het is ook goed komen, je bent nog steeds bij elkaar. Wij zijn nog steeds bij elkaar, ja. Zeker. Helemaal happy de peppy. Ja. Dus wat dat betreft gaat het goed. Dus we zijn door diepe dalen gegaan, maar uiteindelijk, het gaat hartstikke goed al hier. Dus ja. Dank u wel. Alsjeblieft. Kom en neem mij bij de hand. Liet het geen het zwier en dreig verstond. De zinneskind, ja die is kind ik vaarij. Louis hij zelfs en viel daar voor vrij. Louis hij zelfs en viel daar voor vrij.